Dag kinderen, ik dacht weer tijd voor een filmpje. Jullie gaan alweer naar school, maar een filmpje is toch altijd wel weer leuk. En deze keer met dit ei. Ik bouw er een soort installatie bij. Kijk, dit is een glas water, dit is een bordje en dan een rolletje wc-papier en dan bovenop het ei. En de bedoeling is dat het ei straks in de beker gaat komen. Maar stel je nou eens voor dat jij dat ei bent. Ja, je bent geen zacht eitje, dat snap ik ook wel. Maar jij bent het ei. En dit is God die voor ons zorgt. En als het ei altijd in het water komt, als je hem erom tussenuit trekt, het bordje, dan betekent dat dat God altijd voor ons zorgt. Zullen we eens kijken of het werkt? Ja! Probeer het thuis maar eens. Als je hem goed wegtrekt, even snel, dan komt het ei altijd in het water terecht. Magisch! God zorgt altijd voor ons, wat er ook gebeurt. Hey, daar is ook een mooi Bijbelverhaal bij. Jezus die wilde nog even bidden. Hij zei tegen zijn leerlingen, die vissers waren en vaak gingen varen, gaan jullie maar vast vooruit met de boot. En ze gingen met de boot over het meer. Ze konden natuurlijk goed varen, want dat waren vissers. Maar op een gegeven moment ging het wel stormen. Heel hard open neer. En ze werden toch bang. Toen plotseling zagen ze iets over het water naar ze toe komen. En toen werden ze nog banger eerst. Ze dachten, waar is God? Wie zorgt er nou voor ons? Is God wel altijd bij ons? Toen ontdekten ze dat wat ze dachten of het een soort spook was, dat dat Jezus was. En Jezus was bij ze en hij kon zelfs over het water lopen. En toen zei Petrus, dat wil ik ook, dat wil ik ook. En hij stapte uit de boot en ging over het water naar Jezus. Hij wist zeker, God is altijd bij mij. Hij beschermt me altijd, ook als ik... Toen keek hij naar beneden, naar het water. Toen ging hij toch even twijfelen. En toen zakte hij er inderdaad in. Hij was even vergeten dat God altijd voor hem zorgt. En daar gaat het over. Altijd is God bij je. Hij sterkte weer op school. En tot de volgende keer. Doeg!